Goeien en welkom in Terhenne. Dit weer het toneel van de vierde wedstrijd alweer in de SKS. En Bols, het is het scootje van de dag van de skipper Pieter Meter aan tafel. Maar naast hem Appie Boersma. Ja, en dat is gewoon logisch, want dat is ik zijn adviseur. De muziek wordt verzwaard door het duo Tangerine. Ja, het is een tweeling, dat is wel duidelijk te zeggen. Ze komen uit Drenthe. Naast mij dadelijk, ik heel vertrouwd, Klaas Jansma. En Ilke Lok, hij zegt de wedstrijd van u. En Ilke, nou ja, er is al heel wat zwaar hoe deze wedstrijd. Het begon in elk geval heel chaotisch, of net? Ja, het begon heel chaotisch, want de eerste start dat weer een absoluut drama. Maar gelukkig hier in deze man die hier in de studio zitten er helemaal geen les van. Die waren van tevoren trouwens goed in de concentratie bezig. Dat is het Bolte de scootje. Dus zij zit al, die zorgen ervoor dat ze de centraal scootje van u binnen. En zij juster de overwinning behellen. En eigenlijk zouden ze nog wel wat meer willen, want ze worden al een beetje als kampioenskandidaat beschilderd. Nou, wat voor route hier we Joert van een vaargeul naar de oren kant daar, weerom naar de dik en dan weer omheug. Maar dat een hele vreemde route, maar dat zullen we aan wel zien. Maar daaronder bij die start, wat is er aan de hand? Dat is het eigenlijk heel druk. Ja, misschien, ja, het wie er wel heel druk, ja, maar ja goed, daar kiezen we zelf voor. Hè? Wie je naar lezen. En dat iedereen zo aan de regels houdt, gebeurt er verder niks spannends. Maar als je dan op een rechtmatige wijze terug de wing en op het onrechtmatig moment, ja, dan kan dat spaart natuurlijk. En waar is dan de schuldige? Nou, dat is een optelsom. Ik bedoel, ik weet de Grauw wie de onderste en Jouwer, Loider en de Grauw op een wien en terug de wien. En toen moest het hele spektakel maaien om derde mijn ervaring te vermijden. Nou ja, en wij konden niet meer draaien om Heerenveen. Die moest, daar zit wat achterlijk voor, dus ik moest achter Heerenveen langs en dan vaar je weer in Peroren. Zonde, hè? Ja, helemaal waardeloos. Het is een machtige wedstrijd en mooi wetter, mooi wien. Ja, zonde. De opstekker er van wij en dat met morgen met Douwe Koer. De tweede start dus net meidwaan, maar in de protestkamer wordt dit verder uitvochten. Die tweede start, nou ja, toen zijn we dan maar we maar eens even beneden zijn, want daar wonen ze blijkbaar al hierheen, want daar zie je het gelok dan een beetje. Jouwere zit daar, Lemmer zit daar, maar Jouwere die mag nou weer waarom, want die hier een te betierde start. Een te betierde start die ik een beetje wie van Zuidwest ook wat net eens bij de tonnen kwam en Langwaar die kwamen ik net bij de tonnen en die matten daar achter Lemmer weer waarom keren en dan met Jouwere wat daar boven de Lemmer leidt, waar zit de Lemmer voor is. En dan ik nog Sjen. De orenskippen ben op bij naar deze tonnen die er wat zoeterig bij lei. Die transponders ben denk ik wat te zwier. Maar dat hinderen Lemmer en Jennewaard neer. Want die zijn van wij binnen de eerste bij die tonnen. Nou, Lemmer gaat al een beetje eronder terug wat Jennewaard onbelangrijk. En dan is dit de volgorde verder twat Jennewaard voorlopig. Tred is Bolt het Vietwaard zijn. En 5 is de hele mannen. En Sakje is dan verder in een voorlopig sappelend koeltje. En hier achteraan daar zitten de orenman. Die komen al langzaam wat naar voren. Zuidwesthoeken komt er ertussen. Dan komt Louter. En dat is Heerenveen pas. Die hier wordt wel wat meer won. Maar hij kwam net bij deze eerste. Die keer voor het eerst naar de tweede hege tonnen gaan. En dan kan Jenne Waard mijn opschitterke nog in dezelfde lijn komen als Bolzet. Want dat wie wat verder voortzet. En dan kan Jenne Waard als eerste om de tonnen gaan. Te gerren mij trouwens Lemmer die van de orenkant kwam. Die koelde dan een beetje tussen. En Bolzet sluit om. Maar Lemmer die stroest hier. Of Jenne Waard stroest
keer over de lemmer heen. En die eerste treien die rekken er een mooi eindje uit. Want de vierde en de vijfde die komen even letter. En daar moesten we even op wachten. Alhoewel we net al te volle verschillen in zitten. De vierde is Walts Eind, komt goed terug. En de vijfde is de hele mannen. En die twee kan ik de hele midjes aan nemen. Want die ben dat ik de hele midje bleun. Ben ik zo dicht bij elkaar bleun. Die had een hele leuke midje te gerren op de snitser. Maar achterin daar weer volle meer strijd. Daar kwam de jouwer in naar die valse start weer naar voren. Moest er tussen bij Jereveen en Grauw. En Jereveen en Grauw kon maar net naar voren komen. En dan kan zo'n club als die jouwer daartussen trok komen. Ja, de Douwe Visser roept hier van protest. Ik weet net dat het inzien had. Hij hier wel een beetje in rug, maar hij koerde er wel tussen terug. Dus de jouwsters die de Lutsen hadden net al te volle van. En die protestlagen die er hingen, die winnen nog van die allereerste start. Nou kan Jereveen er dus weer wat tussen prutsen. En zo wie het wel een leuke strijd. In een wien die stadig gewoon wat meer was. Je ziet dat ik naar Jennewaard. Die krijgt hier een mooie koelte om de tonnen. En die leidt mooi voor. En daar komt de lemmer achterom. En dan komen de bolzetters. De eerste treien die weer een mooi eindje. Een liets eindje uit. En die konden haar voorlopig even tevreden stellen. Mij het zielen achter elkaar aan. En de Sjen als je nog een slagje meisje kon om een slag naar voren te komen. Want Safvolle ziet er nou ik weer net in die route. Nou, dan komen de oren op het tonnen aan. En dan is het de jouwer die het vier naar voren komt. Die maakt hier achter de hele mannendel. Komt dat wel goed, meestal. Ja, het komt correct goed. Maar hij moest al even extra roppen. En dan kan er tussen komen. En dan ieder aardig wordt lui voorbij intussen. Jouwer is de Zuidwest ook ik voorbij. En dan komen Jereveen en Grauw daarachter. En ze koen maar net naar voren komen. En ze ziet een hultiet mijlkoor in de street. En eigenlijk ben ze op papier nog de titelpretendenten van dit hier. Maar dat ziet er vanmiddag net on te zien vanzelfs. Douwe Visser zit hier een beetje lulkig aan het helm. Jennewaard voorop. En dan die oren erachteraan. En dan schoemt het is alweer ingeslag. Naar de pier daar bij de pier langs omheug. En dan naar die tonnenschenten komt. Die gaan wat heuger als de oren. Maar verder verschil zie je er alweer net in. Nou, eens even naar deze man Sjen die hier Zuidwesthoeken die om de tonnen komt. Daar zit Jereveen achter. En Harm die scoort al het even. Want die kwam er een beetje raar tussen. Maar het koer alweer correct. Want de skippen die zitten net 4 van elkaar oud. En dat je zeker zijn route hult die zielen de hullen met je. Dan bloei je dicht bij elkaar. Hier zit ik met de Sjen alweer op een rietje op wij naar de tonnen. Nou ja, en dan zit er dus eigenlijk geen strijd in. En dan kan je maar beter de finish er zo wat ik inlezen. Even zien dat Jennewaard voortgaat. En dan komt de bolzetters daaromheen. Want die ben intussen naar het tweede plak troskoot. Daar vertellen we Asus wel wat meer over. Nou, dan zitten we achterin weer met de strijd. Hoe komt dat met Jereveen en Grauw? Die komen aardig om het tonnen. En met Jouweren bedoel ik, die komt aardig om het tonnen. En die leidt voorlopig dan op een zesde plakje. En dan komt de Zuidwesthoeken, komt Hult die weer naar voren. En dan komen de Brouwer en Visser. En die man die hier haar volle mooie voorstel. Misschien maar naar deze situatie. Zit Jereveen zit deun achter de Zuidwesthoeken. Beziek het goed om die tonnen te komen. Maar dan komt Grauw er nog achterwij. Dan maakt Jereveen Hundal om de Zuidwesthoeken heen. En pof, daar is Grauw. En die zetten we dan in één keer tussen. Prachtig beeld trouwens op Snitser. Maar wat je zag in het Sjenljocht aan het filmpje binnen. Wij zijn bij de finish. Werd Gerhard Pietersma de vreugde had. Want hij wint Joert op een nij een wedstrijd. En hij is daar verschrikkelijk bleek bij. De Jennewalsters die staan heug in het klassement. Maar dat staan natuurlijk deze man en ik. Want zij juichen ik op de finish. Die komen hier op het tweede plakje. En ze zitten hier. Ze juichen daar. Nou, je mij nog ik wel even, jongens. Nou, live juichen giet ik hartstikke goed, toch? Ja, hartstikke mee. Ja, alweer een tweede plak. Dus een goede uitslag alweer, moet ik zeggen. Ja, voor het klassement is het hartstikke spannend. En dit dag ook gewoon hartstikke mooi mee. Waar zit je hem krijgt, dit hier? Ja, als team ben we gewoon heel goed bezig. En al je serieus, neus de goede kant uit, rust aan boord en net een volle malheur. Oké. We jou even de complete uitslag. Zou hij dan nou op papier zitten, want er zijn nogal je protesten. Dat hier en 2 hebben Sjoen, dus Jennewaard en Bal zit op een tweede plak de Lemmer. Dan wordt zijn, dan Drachten. Dan de Jouwer op een zegde plak, Zaan, Drachten. Achtste de Zuidwesthoeken, Njogen, Grauw. Tiende Ljouwert, of de Jereveen, 12 de Langwaar. Dan Huizem op een trettende plak en Snits. Dus maar malheur eruit hebben je maar 14 punten. Maar dat is dus nog al hier helemaal de vraag. Want Klaas, het is al hier heel ingewikkeld, hè?
Ja, maar misschien wordt het nou staan gewoon ik wel een beetje simpeler. Appie die is vanzelf een geweldige adviseur. En Snits mij helemaal net een aanvaring het totaal net, want die wie fout, want die te betiet starten. Neffens het comité, ik zeg meer fout, maar hij wie de enigste neffens de commissie. Ja? Dan betjut dat neffens artikel 74, het Appie van mij opzocht. Een scootje dat na een te vroege start terugkomt om te starten moet uitwijken voor alle scootjes die wel op de juiste wijze starten of gestart zijn. Totdat het zich geheel aan de startzijde van de startlijn bevindt. Dus Aha. werd net sectie aanvoer. Ze moeten dan En gewoon rond. Ja. hoe En had er ik iedereen een mag week erbij. hier en hoe sneu had het ik weer en hoe onmogelijk. Hij is fout. Ten alle tijden. Ja. Maar hij hier protest. We zeggen even, want we hebben dat nou correct al mooi op videobeelden zien, maar we hebben dan ook nog vanuit de GPS-posities. Die hebben al je stuurders aan boord, de scootjes. En je zegt dan maar een zwart cirkeltje omheen. En dat is Snits. Kijk ik even zien, ja, Klaas, doosjes der Snits. Ja. Die is dus correct uitwiekt voor die traaien eronder. Dan ben die Heerenveen, Jouweren en Grauw. En dan volgt er pas die onvaring, hè? Ja. Maar Ljouwert. Ja. Maakt het dit de situatie weer duidelijker? Sastoom, Nee, want ja, maar daarvoor zit als net de enigste weer die het vals starten en als net protesteert in de commissie, dan is hij dat, want dan heeft de commissie het recht om te bepalen hoe dat zit. Nummer 12 is op, schellitten en neemt en net zijn enige fouten. En wat er ik bad en hoe het verder ik leidt en die horen met hem wel vrijvaren zo volle mogelijk, hij moet uit de wei wijzen. Dat is nog het zinkelhitten. Of met de kop in de wien. Maar het is dus een vraag of dat ik uit de uitslag kom. Dat weten we natuurlijk nog helemaal Nee, maar dat zal de jury zeggen. Maar dan ja? komt het. Want hier is een hele Maar- mysterieuze aantekening. Ja, nee, maar dan komt het. Die oren denken altijd, we ben mis. Maar erop protesteren, want iedereen dwingt iedereen. Dus iedereen loopt protestvlagje. Dan die ouderen komen ze er pas achter dat het protest van Snits in Heerenveen weer. En die zit nergens in dit hele systeem. Dus het Heerenveen, die ik net protesteert, die geen rekening mee houden. vlag, ja? Ja, en ze dachten het gaat in Ljouwert. Maar het ging helemaal net in Ljouwert, het ging in het Heerenveen. Omdat Ljouwert, dat weer de aanvaring. Dus Ja. toch, dus dat is degene. Maar ja. dus, er zijn nou twee soorten van dingen. Er is één keer Snits, die lijkt fout. Hoe je het ik wend of keer op Santje Fjouwer. Maar die oren zijn nou alle begonnen te protesteren en Ja. te protesteren. Daar valt nog in. Zonder dat er een oorzaak van is. Want er is geen lijk en wel een moord. dat is nou aas een hele mooie... Ja, want toen is er krijg nog zelf een oorartikel bij. En dat ging dan om de wedstrijdcommissie. Die heeft Ja. de wedstrijd. Oh ja, want dat is dan wat ze dan kijken. Maar zo'n commissie, zo'n wedstrijd dan. Eerst mijn gielen. Ze wisten net meer op het skippen. Hoe maakt het nou en wat een griebes. Nou, brek hem dan maar uit De die wedstrijd is wedstrijd. echt oudbrutsen. Ja. Die is oudbrutsen. En dan moet er heel op naar de start worden. Dan zeg je wat in de positie van Snits en ken dat wel. Nou, het kan wel. Zit hier in 2E. Want denk erom dat die Jacobus de Vries dat wel goed van voor de geest heeft, hoe dat zit. Dus dat mocht wel. Dus de chaos wordt staan gewoon wat minder Ja, maar groot. misschien hebben we dan iemand die er echt uit deze chaos herkent. Dat is Sippy, hè? Want Sippy die, is op dit moment bij die protestcommissie. Nou, kerst u verder helpen, Sippy. Ja, wat zou dat mooi wezen, hè? Ja, die wedstrijdcommissie die het wel zijn van... ja, we hebben gewoon een procedurefout maken... terug de skippen individueel aan te roppen. Hè? Die nummer 12 zeggen we, dat wie Snits, die waard, dat noemen zeggen we. Dus die moest waarom, die weer te betiet. Wil ze de massale valse start weer. En doet één keer die procedure begon weer, toen kon ze dat net meer stopje. Dus toen kon ze alleen nog die gele vlag hieschen. En dat betekent dus dat de wedstrijd afbrutsen is. Maar dat jouwt dus weer een heel soort betiezing. Want Snits die hier averij en Snits zei ja, ik kreeg averij onder oren, ik terug Heerenveen. Dus Snits protesteert in Heerenveen. Als je Heerenveen trop protesteren matten, zien de Jouwer waarschijnlijk. Maar Jouwer die protesteert in Grauw en Grauw in Lemmer en Lemmer in de Zuidwesthoeken. Nou, het Snits dat protest in het Heerenveen en Snits zei ik, Douwe zei ik heb hem heel goed onroppen. Dus die had ze nou ik bellen. Heerenveen is hier ik, maar die wisten nergens van. Maar die zei ik van, wij tochten die wedstrijd is afbrutsen, dus wij hellen uw protestvlagen waaruit het woont. Dus zij ben zonder die protestvlagen de tweede start ingaan. Ja, en dat... Nou, en dat maakt het alweer heel erg ingewikkeld. De jury die is nou correct begonnen met de behandeling van deze 5 protesten. En ik, Heerenveen, moet nog jet worden.
haar verhaal moet haar ik duidelijk worden. Nou ja, de strijd is jarenlang niet in. Nee, dat gaat nog wel even terug. Klaas, hoe zou het zijn? Nou ja, nevens mij kreeg als een bal zit alle punten van de hele weg. maar Peter zit hier de enige die het net verdedigen kan. Ja, blijf nog maar even zitten. Je moest wel wat drinken. Maar Appie, dan ben ik adviseur. Ik neem aan, dat kerst dit handboek nou te hollen of hoe zit dat? Uit de Holland niet, maar wel heel stuk, ja. Ja. Maar wie het nou joert ik de keus, Pieter, om juist uit de griebes te blowen? Want dan is de start wel heel bepalend, of net? Ik denk dat elke skipper uit die griebes fut blowen wil. Maar ja, je komt er vanzelf in een griebes door een oorzaak van Noor. Ja. Maar je kon daar joert wel uit blowen? Ik ging in Klotenstad de eerste keer, want Snits die wie te petier. Die leidt bot met mij. En die wie net fut. Dus het min staat eigenlijk wel verknald. Ja. En we zeggen het bot van Snits, nummer 12. En zei ja, die is fut. Ja, hij kan nergens heen, want ja, er is meer skippen. Ze komen aan hem in. Dus die man die gaat naar beneden daar. En toen baarde van alles. Ja. En ik zei, ik leid ook op bakboord. En ook zeg ik, wat je maar fut, jongen. Dat is al blij dat die wedstrijd toen ik Maar ideaal dat er opblaast wordt. Ja. Want ja, door een oorzaak van oor zit zelf in een kutpositie. Ik zei, nou... Maar we hebben voor het piepen, hè? Ja, piepen er maar uit, dat maak ik in de deur. Die gewoon kut. Die bovenaan de positie. Ja, die gewoon kut. Ja, maar dat komt door een oor. Want er lijkt gewoon een hartstikke mooi netjes. Maar dat een man boven de staat, dus die heeft petiert. Ja, en die moet ergens heen. Maar die kan net zitten. Het scootje even met de hakjes niet meer kan en ik ben fut. Nee, precies. Maar uiteindelijk hebben we het natuurlijk woon in die tweede wedstrijd. Zei. Maar wat we dan het moment dat zei van ja, maar daar hebben we deze wedstrijd woon. Wij gaan het bij. Nou, we hadden dezelfde stadwinning, precies hetzelfde als een keer daarvoor. Dus Maar nou is net net bij. die winnen het. Nee, dat scheelde wel. Dat scheelde de helft. Ja, maar ik weet niet dat die startleier dan net goed in. Als iedereen naar datzelfde kleurt ziet dan wel, dan is er wat fout in die start. Die Meestal lijnleier. zat Die staat laai mooi in. Ja? Maar waarom was dan al net hetzelfde hoekje daar? Wij hebben bepaald van beneden de wonderen maakt het niet uit. We gaan mooi in de midden zitten. Dan hebben we... Maar iedereen wordt er onderwijs. Nee, maar wij niet. Wij in de midden zitten. Net zie ik in de midden. Dat wint dan de slips. Die kwamen in elk geval heel klassement. Klaas, ook kerst vanzelf wel een heel soort van deze man. Ja, maar we woonden even in de kunde komen maar hier van de bemanningsleider die het nog maar krijgt bij dit balste scootje is. Sjema. Hoi, ik ben Jan Sjouke van der Heijden, nij-bemanningslid van het Balzette Scootje. En mijn taak is tredden bij de vak en ik help me de loten erin te drukken. Hoe bist u hier aan boord kom? Eigenlijk is het 2 maanden ongeveer met de wedstrijd op Waards Eind. Lijkt me lekker op bed te sliepen en kreeg een telefoontje van een collega van mij, Hans Boersma, die ik op het scootje vaart van kerst alsjeblieft zo snel mogelijk in Waards Eind komen, want we hebben een iets nodig. Ik zei, jongen, ik ken helemaal net zielen, die ervaring heb ik net. Hij zei, kom maar, dat komt wel goed, we leren het hier wel. En toen ben ik er maar gang heen gereden. Toen ben ik mooi geweest. En toen was het zo prachtig mooi en vol enthousiasme en fanatisme ben ik het omgegaan. En ja, het zou van het ene is het andere kwam. Ja, en hier is voor wat bij Ziel. Helemaal niks. Ik ben helemaal weer in koude wet te smitten. Maar Pieter zei dat het enige voordeel is, die jongen is ook een beetje te kneden dan. En nou ja, het gaat op zich hartstikke goed. Tenminste, zolang het ze net op mij schelen, dan ga ik ervan uit dat het goed gaat. Heeft er nou gewoon talent voor of kan iedereen dit wel doen? Want we zouden bellen uit in bed en dan begin je. Lastige vraag, kan iedereen het doen? Ik zeg altijd, als ik het ken, is het wat ik. Dus ja, misschien wel. Je moet er de zin in hebben, je moet er fanatiek wezen en je moet je er voor aan. En als je dat doorgaat, dan kan je denk ik naar een komen. Ja, Pieter, zo makkelijk is het. Als dat nou zo zeggen bij Jan Sjouk. Jan Sjouk is zijn voordeel wie gewoon. Het is een hele enthousiaste jongen. En met een geweldige inzet. En ja, Zielen moet je wel een beetje in je vingers hebben. En als je het net kennen, dan moet je het leren. En als je het leren kent, is Jan Sjouk het al. Want ik heb een goede stemband en ik heb een voet uit de plak. En hij petje, die jongen 12 man bij me, maar hij heeft zijn plekje verzinnen hier. Ja. Wat voor, hoe zo Pieter omschreeuwen als skipper? Ja, wat is Pieter? Pieter is gewoon een hele goede skipper. Hij shot alles. En misschien wel wat te volgen. Hij shot al distanties en dingetjes. En hij is er mee bezig. Dus misschien een beetje beter concentreren op het zielen. Focussen, zei ze dan, hè? Focus. Ja, maar daar is de bemanning even voor nodig. En dat gaat steeds beter. Het is gewoon super. Het wordt elke keer beter. En hij is die adviseur. Dus wat voor type is die Appie? Appie soort van rust van mij. Ja, Appie zijn taak is natuurlijk het uitzien van wat er gebeurt om me heen. Ik ben met trimmen bezig en dat vind ik geweldig. Maar trimmen is echt, als nou het saus is, de Shannon wel eens goed. Ik ga weinig om je heen. Ik ben echt met het scootje bezig. Ik wil aan de wind netjes hebben. Ik communiceer met mijn vakkerman, met mijn schotenman. En Appie moet eigenlijk een beetje beschermen wat de slagen binnen. En nou, dan zullen we elkaar wat aanvullen. Ja. En nou laat is toch zo de beste man met zo'n humor. En is dat nou onder het ziel, Nick, of komt er dan adrenaline en was dan lelijk?
laat je altijd. Ja, onder de wedstrijd ook. We zijn gewoon serieus bezig met het hele spultje natuurlijk. Hij laat het altijd Als dan ze nog voor. hem nou voorbij varen en ze wordt er dan niet lelijk, wij stuurboord, Nee, bakboord. als het gewoon serieus en gewoon een ABC'tje is, dan wordt hij niet lelijk. Nee, maar als het nou stuurboord, bakboord is. Ja, maar Dan wij- voetert er dan ik en skelter. Nee, maar je moet... zit er zelf bij, kijk, ik het al vertellen. Ja, maar dan maken ze er een geitje van. Nee, ik ben Nee, maar- verrotte serieus. Als je me voorbij schiet op een tactische manier, vind ik het geweldig. Daar heb ik de waardering voor. Dan kan je luid zien. Dat is mijn eigen domme schuld. En als ik een oor tactisch pak, vind ik geweldig. Ja. Maar ik kan net een veer in de kont tronen, dat doet helemaal niks. Nee, maar tactisch zielen, tactisch zielen, dat is het mooiste wat er is. Nee, Fout maakt je wel eer. Ja, maar wat maakt het die gremietig, zeg maar? Kan je even een microfoon waarschijnlijk, die moest dan zelf even beter horen, dat ik net erbij, omdat die microfoontje het net helemaal goed doet. Ik heb vol sputteren. Ja. Maar, Het komt van die rare woorden die het zei. ja. Maar wat maakt het hier leuk? Ik ken wel vloeken en schellen. Nou, als het aan boord iets gebeurt wat me net zint. En de man, we praten alle over het ziel en er gebeurt een situatie wat jij er een keer gebeurd is. Dan wil ik lullig zeggen, jongens, verdomme, let even op. En pinken erbij, wij zijn aan het ziel en ik wil winnen. En ik ben hier net om op lessen te winnen. Nee. Ik wil gewoon kampioen worden. En dat de inzet is om kampioen te worden. En als je het nooit wordt, dat is een overhaal. Maar je dacht je best. Dus met je allen wil je gewoon ervoor staan. En ik kan best wel lullig worden, ja. Ja, oké. Hey, en hoe heb je hem dat regelen? Want ik heb begrepen dat ik een bepaald aantal jaren skipper bent, hè? Hoeveel hier is dat? Ja, ik heb nog een hier, ben skipper. Ik heb nou Sijs hier, we hebben Sijs hier. Oh, dat is wel iets hut, hij. Ik heb hartstikke Wie zou dat dik, Appie? Ja, nou Vliegt ja, voorbij. Pieter, maar na dit seizoen nog 3 hier. Ja. Nou ja, want ik, tenminste, nou, dan zou mooi met erom gaan en ik hoop er nog 3 bij te wezen. En nou ja, dan zullen we weer hoe het hier komt. Maar wordt die druk dan, die druk, dus als je wil een keer kampioen worden, hè, Size hier, maar die in, wordt die druk dan niet grutter elke keer? Nee, ik heb net druk. Nee? Wij zijn geweldig een mooi schip en een mooie familie. En ik heb een geweldige sponsorclub in Bolsward. We hebben eigen particuliere, de skipper van uzelf. Ja. Ik ken goed mijn bol wat erin doorgaan. En daar zit totaal geen druk. Ik heb net hele volle verantwoording uit te lezen. Gewoon goed zielen, we doen mooi mee met de top. En maar ik kan me wel voorstellen dat als het dan een bepaalde tijd is, hè, het is net zo dat je 15 jaar skippen best of 20, dus dan van, oh, nou dan komt dat nog wel een keer, dat je dan toch eens iets hebt. Want in die jongen hier wel top, dus zie je dat een keer van elkaar te krijgen. Ja, je wens is natuurlijk altijd om skipper, tenminste om kampioen te worden. Dat is, maar het slaagt net iedereen. En misschien slaagt het mij ook wel net. Dat is net een zeg, jongens, als je net kampioen wordt, krijg je een goed zielen. Nee. Hey, en Dooshardersglazen, die Pieter die is wat voorzichtiger geworden. Maar bedoel ze mij dat hij diplomatieker geworden is in zijn ziel? Ik denk dat Pieter beter oppast en dat Pieter dus nou meer naar het kampioenschap daar zeg maar de riethiet heeft. Dus Is dat zo? Oors dan weet nou was dat ik denk, waarom doet dat nou? Nou dat denk ik nou haast nooit meer. Ik denk dat ik ben eigenlijk altijd verstandige Het slager. laat gewoon aan mijn vrouw Yveske, hè? Ja. Oh ja, vertel. Wat dat ze die dan? zei, net het ziels. Bedstaking. Dat gaat hij niet met te verredden. Nee, geintje. Nee, maar we hier al serieus. Dat is zo. Ik ben gewoon als Saisi verlien als skipper en ik wie hartstikke voel. En je leert er gewoon van. En dat skipper. Ja, want het voelwezen, heeft dat altijd effect of kan het juist iets in je werkje? Ik denk het laatste. Ja, want hoe dan? Nou ja, als je protesteren, krijg je van u gaan, krijg je hem altijd weer om. Je maakt je alleen een fout. En ik ben een man van een beetje wisselgeld. Want je fout maakt je gewoon. Maar als je echt dupe bent van een situatie, dan moet je gewoon protesteren. Maar met kleinigheidjes, nou ja, dan net zo moeilijk. Dan moet je net Bob batsen, zeg Nee, het is helemaal geen zin. Maak het geen vreun, maar... Totaal net. En kijk, wat Berend van de week al zei, van een gunfactor is ook belangrijk. Dan maar normaal, dan doe ik ook nog. En heeft ze dat ik zoen bij hem, die verhoring of groei? Is dat een groei eigenlijk? Nou, dit is wel een groei, ja zeker. Zeker. Maar het is een teambuilding hè, van het team met zich ik vorm je. En ik denk dat wij nog een geweldig team hebben. En Pieter die houdt de leiding aan en die gewoon super. We hebben net mij nog een situatie uit de wedstrijd, als ik het goed heb. Dan heb ik die nog even Sjen. En die rent nou, is het weer nou zo'n tactisch moment? Ken je hem er iets van Sjen? Hier ging hem de lemmer voorbij, hè? In de wedstrijd. Hij staat er met zijn kont voor, ik zie niks. Ja. Hij had het ook over de cameraman nou. Oh, ja. Juist er wat? Ja. Ja, Oh, ja, daar ben je ja. in het cruiserijk en daar ging hem dan lemmer uiteindelijk voorbij. We trokken hem de tweede plak krijgen. Ja, dit slagje kan ik me nog herinneren, want we kwamen om onze ton kwamen we voort aan de wien. En ik zei, ik wil eigenlijk een vrije slag, hè.
Want die man die knepen. Ik zei, ik pak mijn eigen slag. Dat is het kan nadelig wezen, maar het kan ik voordeel hebben. En dan kwam het mooi uit daar dus. Ik hier mijn vrije slag en ik hier hem geweldig ook hem oppakken. En dan shuffle, jongens, je komt stuur op de beton hoor. Denk erom, het was gevaarlijk. Maar het slaagde zo mooi, jongen. Het is zo'n mooi tactisch aanvalvlakje. Ja, geweldig. En dan niet iedereen, uw bemanning ik, al je fanatiek. Dus is er naast een beetje te glim, nou ik alweer? Dat is geweldig. Ja, dat is tactiek en dat is mooi. Dat is het, Dat wedstrijdstil. ken dan ik, dat skip het dan geweldig super docht. En dan zei ze, dan heb ik het helemaal in de macht en dan doet ik wat ik wil. En dat hij hem nou ook verzeld. Is het gevoel dat ze de boel om te praten heeft, zeg maar. Ik ben tevreden voor 90%. Oké. Ik denk dat er nog meer in zit, maar het leidt net aan mijn bemanning. Het leidt meer aan misschien de gedachte van mezelf. Je bent een skip, ben je toch, wat wil ik voor het hele spul. Maar het kan nog harder. En ik ben nog dingetjes bij dat ik denk van jongens, dat moet oors. We dachten met z'n allen. En maar die 10% zo is het, dan kampioen werken. Dan word ik kampioen. Hey, we hebben hartstikke mooie jongens hier achter zitten. Ik een duo, een team, Tangerine. En ja, ik vond het al een prachtig plaatsje hoe ze eruit zagen. De tweeling uit Drenthe, hè? Toch? Drenthe? Ja, ja dat. En zij spelen een nummer voor u wat ik opschreven heb. En dat heet Walking on the Dead End Street. Ik zou zeggen, let het jaren. Though you know
Tangerine dus, My Walking on Dead End Street. Ja, en wiels de muziek gaande wie raad je die man die je net over praat en de discussie gaat erop. Ik wou ja. En dan ook nog hebben Appie dat die trialootje ja omkreeg. Wat toen de wedstrijd auto kwam. Er waren de terugroep waren al die toeters die kwamen. Toeters, ja. En dan van de toet en dan komt er één nummerke die komt tegen de stolf. Nou, dan weten wij als alle scootjes, die weten er is één te en dat wist niet. En dat wist niet. Nee, maar mijn stelling is dat is alleen maar een hulpmiddel. Door jijzelf te zien dat je vals bent. Dat is het fundament van het wedstrijdreglement. Ja. Dat oor is algemeen. En dat er een die kerel met het badje DHL valt, dan heeft niks te melden. Dan is het toch een valse start. Ik moet maar even ongaan dat we hier nog langer toe praten binnen. Nee, die woorden, maar die. Maar ik situatie verhoren. Ja, nee, als die uitvoering, dat over het hele boek nog even. Dan kun je met me zitten. Toen de gele vlag kwam. Artikel 27.3.1. Nou, kun ik eens even aan tafel zetten. Ja, zie, wij kunnen wel even een gesprek voeren. En die man die hebben dat door het boek, of net? Die hebben het probleem en wie hebben het probleem. Ja. Hoe lang? Ja, het is ingewikkelder dan we denken. Het is zeker ingewikkeld. En als we dan even zeggen naar die uitslagen, boeten die ingewikkelde dingen en de vlagjes die tevoren zijn, is het echt opvallend, Klaas, dat toch ik hele grote naam gewoon toch hield het ik achterin bleef, hè? Ja. Nee, maar heb jij een veerverhaal bijvoorbeeld? Ja, die had nou gewoon net zien plus meer. Die moet nou krijgt ze hutter van vechten als Pieter en als Gerhard. En dat, die met Heerenveen net zo, Heerenveen hier altijd wat voor. Ja. Wat extra, dat schip wie het mooiste. En nu zit ze in de melee. Dat moet verschrikkelijk wennen. Want in één wil je bij een tonnen x-stuurboord, bakboord, moet je uitwieken en hut. Dat is een hele oorzielen als wat Heerenveen. Die kon vroeger rustig starten en dan mooi omheen. En dan hadden ze altijd een hele soort ding. Wat oor ten opzichte van de oren, omdat ze... Ja, en dat is voort. Ja. Dat is zo, lijkt het me zo verschrikkelijk wennen. Je krijgt hetzelfde. Je hebt 100.000 op de bank en kan je rustig mooi leven in één nest voort. Ja, dan heb je maar een teentje meer. Dan leef je heel los. Misschien jou je lieke vol uit, maar het leeft heel los. Maar voor de competitie is het wel heel leuk, of net, Pieter? Ja, we praten alle over die nieuwe formule en dat het het ei van Columbus is. Nou ja, ik ben Sasa net een voorstander van die formule. Oh. Dat is de zijde. Hij moest ik per meter zien leven. Ja, maar ik ben wel een voorstander van het silhouet. Dat vind ik hartstikke mooi. Dus ik heb maar even hetzelfde binnen. Alleen ja, we kunnen niks toetsen zelf. Hè. Het is al hier ingewikkeld en het is al hier theoretisch. Ja, wiskundig. Ik ken een beetje wiskunde. Dat is al wel een beetje moeilijker dan dit boek, of net? Al die formules. Ik wil even je vertellen wat voor waar we morgen krijgen op de Langwarde Wiel, want daar hebben we het mooi zielt. Nou, in elk geval een soort zinnen, dus dat vind ik wel heel fijn. Liedskans op een bui, dus dat valt dan wel mooi. De temperatuur die zakken naar 21 graden. En je zit mij al rond te zeggen, interesseert dus helemaal geen bal. Want we willen gewoon weten, hoe zit het bij de wien? Ja. Nou, die is matig. En het wordt van windkracht fjouwer. En nou zeg ik hier net, dat uit de zeg je net een richting bij. Dus dat is wat lastig. Maar dat heb je misschien wel jaren. Nee, weet je hem dat? Nee. Nou, hij is zo net westen. Zuidwesten. Ja, zuidwesten. Ja. Nou, is dat gunstig, Appie? Ja, de windkrachtje fjouwer is mooi voor iedereen. Ik bedoel... Dat juist altijd zo van, maakt het mij niks uit, want we gingen gewoon weer in de topziel. Wij kennen mij alle winnen maar goed ziel op dit moment. Maar... Dus dat moet... Hey, Jerry, ja, morgen dan is het jouwste scootje, de bemanning van de dag. En deze man die hebben leerd wat ze nou verschoren graag mais, jongen, wel een akkoord. Doe aan! Ja, u is Alfred, het is het Alfred Pietersma. Dan wil je echt niet missen, dan moet je zijn geweest. Samen even bij je glas en rode harde bier. We proosten op mijn leven voor plezier. Oh, wat is de